Dus ik doe dat uit gezondheidsredenen. In die zin, wij wensen dat ons leefmilieu en onze groenten en onze gewassen zuiver zijn van chemicaliën, omdat het te goede komt voor de gezondheid van de mens. Vandaar opteren wij voor nooit chemische meststoffen te gebruiken en ook geen synthetische hulpmiddelen. In die zin, meststoffen, kunstmeststof is ook uit de boze balans, ook omwille van de gezondheid voor mens, plant en dier. Ja, ik wil wel die drie rubrieken onder één noemer steken, nee? Mens, plant en dier. Ik denk een 30-tal, dat gaat van uien naar broccoli, naar shallot, aardappelen, prei, peperjuin, slaas, de rode biet, radijs, dat gaat over Hans Hammer. Inderdaad, bladluizen komen maar voor, meest op de aardbeien. Maar dit jaar, tussen 2013, had de Cines ingegaan als een zeer goed jaar, want ik heb van dit jaar geen enkele bladluis in de aardbeien tegengekomen. Ja, ik heb zelfs geen bestrijdingsmiddelen van mijn inzet, geen natuurlijk bestrijdingsmiddelen moeten mijn inzetten. Normaal gebruik ik de lagen van onze beheerbeesten. Ja, je moet dat tijdig houden. Je moet ze tijdig opsporen en ook tijdig inzetten dan. Want als de kolonie bladluizen te groot wordt, kunnen die beheerbeesten daar ook niet meer aan. Ja, GMO's. Dat is omdat het allemaal kunstmatig gemaakt wordt, ook kunstmatig ingezet wordt. Dat is de verbetering van de rassen ten koste van de natuur eigenlijk. Ja, GMO's. Ik heb daar nog niet zoveel over gelezen, ik kan er ook niet veel over vertellen, omdat dat ons eigenlijk echt niet interesseert. Maar ja, soms die hebben een verkeerde uitdrukking, niet interesseert, het interesseert ons wel. Maar om tijd te verspillen om daarover geïnformeerd te worden, ik hang dan zo weinig mogelijk tijd aan, omdat ik sowieso zeg, dat is verkeerd. Maar wanneer gaan we weten dat dat niet schadelijk is, als dat hoeveel leed gaat al niet gebeurd zijn, voordat we weten, want dat als dat schadelijk of niet schadelijk is, wat is in die tussenperiodes, in die fases van onderzoek, dat we ook het een en het andere gaat mislopen. Ja, dan kan moeilijk in een glazen bol kijken natuurlijk. Ik zou persoonlijk dat niet toepassen, maar nooit daarmee akkoord gaan. Ja, dus ik voel me daar ook niet goed in dat onderwerp, maar dat schijnt jou weer milieuvriendelijk te doen. Ja, in tegenstelling tot pesticiden. In tegenstelling tot pesticiden, zeker. Ik denk dat mijn verstand niet goed genoeg is om daar een oordeel over te geven. Ik zou voorstellen om dat in de stekker te doen. Ja, maar ja, natuurlijk, de werking had dan misschien wat minder zijn, of wat trager misschien. Ja, ik zou dat niet rechtstreeks op de plank doen. Ja, ik zou het niet gebruiken.